Stef en we gaan vandaag cake maken. Wat hebben we allemaal nodig? Een beslaagkom, poeiersuiker, bakspray, 5 eitjes, een kumpje, een weegschaal, boter, suiker, cakemelk en de vette cakevorm. Goed, we gaan beginnen. Eerst wou ik 300 gram suiker. Dit doe ik in de beslaagkom. Daar doe ik 5 eitjes bij. Stuur. Dit laat ik nu goed doorheen mixen met de gutje. Nu wacht ik 300 gram boter af. Dit doen we een minuut in de magnetron, want dan is het lekker zacht. Nu wacht ik 300 gram cakemel af. En nu ga ik de boter met de magnetron poppen. De oven verwarm ik op 174 graden. Zo, deze is goed gemixt. Nu ga ik de boter weer bieden. Dit ga ik nog goed doorheen mixen. Nu doe ik beetje bij beetje de cakemelk erover. Dit mix ik weer goed doorheen. Dit ziet er goed uit. Nu is het klaar om in de vorm te doen. Natuurlijk eerst lekker de klopper aflekken. Dit is een heel fijne vorm, die hoeft je alleen maar in te zetten. Dus geen paneelmelk. Nou, ik heb hem even ingespoten. En ik ga nu het beslag erin doen. Zoals je ziet zitten we slagen in de cakevorm en weer in de oven. Een uurtje op 174 graden. Ik heb hem moeten afhalen en ik moet het er even afkoelen. Nu kent het eruit. Uiteindelijk wat ik nog wil doen is het lekker puursuiker doen. Nou, hij is klaar. Smullen maar. Zo allemaal weer